lopen, snapt niet wie dit en die. De man liep in een ruimte, voelt zichzelf geen probleem. Maar wie en dat niet lukte, toen was ze gans ontdom. En is ze maar zichzelf wacht op nog een grond. Nee, ik vond het niet normaal, maar zo te zien vond in het verhaal. Uitdol, uitdol, uitdol. Die gewijden verkleinen op zichzelf wacht op nog. Uitdol, uitdol, uitdol. Wie deed het uit, de neem is anders nog. Geen mens had door ons aan gedacht. Maar die gewijden, de koper in de week gewacht. Uitdol, uitdol, uitdol. Als wil ik het willen, ik doe het niet nog. Zo zien er al die mensen, die maakt het ja niet zo. Die lopen wie ze willen, komen toch niet eens meer goed. Waarvan was er nog einde, dit doet niet zo bij zo. Het kost het ja niks, bom met helemaal